Landgenoten. Ik had gehoopt u nooit onder deze omstandigheden te spreken. Maar het noodlot laat zijn revolver as I speak door. Dear guest, a very warm welcome to the 25th anniversary of the International Criminal Court. It is our honor to introduce to you the 44th President of the United States of America. Het is een kwestie van uren voor ons Nederland, een schitterend laagland, zal worden aangevallen. Niet uit het oosten, zoals we tot voor kort dachten, maar uit het westen. Er zijn troepenbewegingen gesignaleerd. Heb je überhaupt nagedacht over de impact van deze geopolitieke tsunami? Wij moeten allemaal doen wat moeder Holland van ons vraagt. Ook jij. Het Nationale Theater speelt Operation Hellfire.